Project na hanna manatjen, wel get de graag hoosig een project a shochen, lechet blion en barok. Na de wascol jolischen halappe show, krenja gan manatje, skide. Ges hankomen jachtri, de vi koppeleth, get de graag, is je van noorschen. Ges ha hulkalen is, de haringregele, als de jaren ha show, jachtri, le kartes skrie. Krenja loog wordt, de skialochen, anna manatje, piece and bartok. Agus jolaven gan skide kan natuurlijk lois. Begrijp ze tanken hoort gan hulp dingen van saas ze lopen was zo over hoe kieten duur hietje. Agus kujak tank gan hulp dingen kujak is een migen tuf funding na kalsemiele. Gaan hoe aan we zoeken te gaan als je jaar was zo agus biocher naar de hier jaar voor jerig. Ik kom echt in Ischglan en daar tooi. En nu is er zo een. Ges maar mooi te laten op de ga nu. Dus je project begilling. Taik hoort kan een goede dingen was aan. Ja, nu kan je vestig. Tor je naar laune nu. De boeien hoe kan je menig. Stond een project gedaan. Ges je goede dingen. Goed je het daar in je jaren zo regelen. Maar aan taik willen.